En dieptepunten minder vast ook wel best. Die wie en ik. Bijvoorbeeld toen de co ontsnapt weer. Dat is wel echt even heel spannend. Ik weet net of het je hem opvallen is, maar deze aflevering is speciaal. Het is namelijk de 50ste aflevering van Pluimpraat. En in die 50 afleveringen heb ik de orenpresentatoren heel wat bijmaken. Daarom liep het mij leuk om waarom te zien. En bij dat waarom zien heb ik een beoordeling. Ik ben namelijk benieuwd, wat vinden Jim als van Pluimpraat? Ik zit je nou mooi, Guyske, want waar ken ik beter wat vreeg je over Pluimpraat als de presentatrice van Pluimpraat, Guyske. Lokweeske? Ja, doe ik Lokweeske. Nou ben ik wel nieuwsgierig binnen de ik. Hechtepunten best. Jazeker. Wat ik echt heel leuk vond, die de trouwjurk aan. Dat weer echt heel vet. En de slipcursus. Oh, het douchen vond ik heel erg leuk. En het flyboarden vanzelf. Ja, dat wie wel heel vet. En dieptepunten minder vast ook wel best. Die wie en ik. Bijvoorbeeld toen de co ontsnapt weer. Ja, Gaitske, de kei binnen eruit. We moeten gauw in. Draven. Ze winnen dik op. Hij is ontsnapt. Sneller. Oh. Ja, geweldig. Dat wie wel echt even heel spannend. Of toen ik zongen moest voor de klas. Viel zo dat ik van mij. Maar ik ben heel nieuwsgierig. Wat vind de band? Wat vind Jim van Pluimpraat? En zo ik een tip van mij hoe ik erachter komen kan. Ja, daar heb ik al wat op bedacht. Ik heb namelijk bij een PME'sken een blanco Pluimpraat rapport deadline. En vreeg of ze die invullen willen. Oh, dus ik kon niet meer te doen. Nou, relaxed. Maar als alleen nog even checken wat er uit de kamer is. Succes! Oké. Nou jongens, zet je hem sugar, ga ik al flink wat rapporten verzamelen. Begelijks die van Yildo. En Yildo zei: humor, een jochen, informatie, jochen, videobeelden, ik een jochen, presentatie, een jochen en onderwerp een zien. En ze zei: het was een leuk filmpje en je leerde er veel van. Nou, dankjewel Yildo. Hier een lied oersjoch van wat je mooi invult hebt. Wij hebben Jochen, nummer 49 zo en het ging Pluimpraat van de sport. En doe jij de cijfers? Bij humor, daar had ik 8,5. Want ja, ik vond het eigenlijk wel leuk. Ik vond het onderwerp wel heel leuk wat ze deden en zo. Sporten, dat vind ik wel leuk. We hadden dyslexie Zien, humor 8,5. Eerst toen kwam dat stukje met al die letters door elkaar heen dat het bewoog. En het was echt super raar eigenlijk. Van aflevering 49 werd het niet heel erg serieus genomen. Nou, van humor. Ik vind het best wel soms grappig. Dus daar heb ik een 7,5 gegeven. Bij presentatie 10. En het kwam bij mij heel erg over als een grap. En bij onderwerp ook een 10. Veel succes. Dus veel succes, Gijske. Hey Gijske, heel veel succes met Pluimpraat. Nou, dankjewel. En als ik dit zo zie, dan word ik wel heel blij van deze reacties. Maar het is zelfs net alleen maar positief. Want we hebben hier van Marit. En die schreeuwt: humor, een 6, informatie, 4,5, videobeelden, een song, presentatie, 0,4. Onderwerp, draaien. Redelijk oké, maar een beetje saai. Een beetje stoffig? Stoffig? Nou ja, zou iedereen net zijn mening hebben, want ik moet goed kritisch blijven. Dus ik ben alsnog heel erg blij met deze rapporten. Nou voel ik al eens naar de conclusie, maar opeens krijg ik deze laptop hier van mij drukt. En er staat op: surprise, speel je mij al. Hey guys, hip hip hooray! Gefeliciteerd met alweer een 50ste aflevering van Pluimpraat. Echt wauw. Ik heb ze natuurlijk bijna alle keer jongen en ik vind ze bijna alle keer krekzakken geweldig. Hey Guyske, It's hier. Ja, ik moet haar natuurlijk feliciteren. Want dit is alweer de 50ste editie van Pluimpraat. Geweldig.
Ik heb een rapport voor die invult, maar dat is hier eigenlijk net hoogst. Dit kerst wel 40, want wees mijn vlag en wimpels lachen. Bij humor, jou ik dij een 8. Goeie humor, maar die boer echt geweldig. En goede muziekkeuzes heb ik nog op screen. Presentatie, ja, er is natuurlijk maar één presentator bij Pleinpraat die het gewoon heel goed kent en dat is Toon. Dus een dikke 10. Ik zoek vooral tussen Geersa terug op naar de 100 en geniet van die 50ste aflevering. Dikke tiet, Jenny. Nou, wat leuk om te horen alweer. Volgens mij is iedereen wel heel positief. Ik ben heel tevreden met het resultaat. Dus daarom gaan we naar de conclusie. Wat vind je van Pleinpraat? Hoe het algemeen? Hoe goed? Hier een 8,5. Hier ik bij uw humor een 8,5. Ik ben heel erg grappig. Maar informatie krijgen we ongeveer een 6 en een heel zo'n. Dus je wil wel wat meer leren. Dus dat komt helemaal goed. Ik denk dat we zo genoeg weten om in de toekomst nog betere Pleinpraat te maken. En daarom zeg ik, dit weer de 50ste aflevering. Ik zie je hem in de 51ste weer, die nog vetter wordt. Via het net te liken, te abonneren. En dan zie ik je hem volgende keer. Doeg!